In de oorlogsjaren 1942-1943 ontstond de verzenreeks Het Spoor, een stuk autobiografie in verband met de volksstrijd. De eerste druk verscheen in het voorjaar van 1944. Eer ik uw grootheid zag, kende ik uw nood. Uw armoe, volk, ging eerder in mijn hart dan in mijn geest de rijkdom van uw roem. De schouwers die geen lichtje tegenloeg, geen ander dan de kleine witte vlam in het glas vol brandewijn. De moeders met hun scherpe en schriele stem, door de eeuwige deun der zorgen afgezongen voor de tijd, zij traden vroeg mij tegemoet. Niets wist ik van een schuld die deze of gene had aan het grauwe, doffe dat tevoorschijn kwam in het leven rondom mij. Van doorzaak niets der dingen die uit donkere diepten om erbarmen schreeuwden. Hulp en troost zag ik geschonken aan hen wier klacht drong in het huis waar mildheid was de wet. Dit bleef mij bij, met menig droef gezicht dat van gebrek de boze tekens droeg die ik gauw verstond, de slapen ingedeukt. Een dorst bleed, daar waar de roos moest bloeien van den mond.